So we're talking last 2 weeks Sunday about foundation family. We hebben het de afgelopen 2 zondagen gehad over de fundering van familie. That the family is very important. Dat familie heel erg belangrijk is. You know the message I'm preaching or I'm speaking. De boodschap die ik spreek. I know that many may not agree with me. Ik weet dat velen het niet met mij eens zijn. Particularly I'm talking about believers. Vooral als ik het heb over gelovigen. Speaking in tongue. Het spreken in tongen. Moving in the gift of the Holy Spirit. Dat je je beweegt in de gave van de They may Heilige not Geest. believe what I'm saying. Ze geloven misschien niet wat ik zeg. No problem. Geen probleem. My duty is not for you to believe. Mijn taak is niet dat jij het gelooft. My duty is to preach the word. Mijn taak is om het woord van God And te I believe prediken. what I'm preaching is the right thing. En ik weet dat wat ik preek het juiste is. Many may try to argue. Velen zullen proberen te argumenteren. Put things together Zullen dingen to samenstellen. prove that what I'm saying is not correct. Om te bewijzen dat wat ik zeg niet juist is. You can take it or you cannot take it. It's your problem. Je kunt het aannemen of niet, dat is jouw probleem. But there's one reality. Maar er is één realiteit. I've asked you last Sunday. Ik heb jullie afgelopen zondag I gevraagd. say you are the seed of Abraham. Ik zeg, je bent het zaad van Abraham. According to the Bible. Volgens de Bijbel. You have received Jesus. Je hebt Jezus ontvangen. And the Bible said. En de Bijbel zegt. You are the first, not the last. Jij bent de eerste, niet de laatste. The Bible said. De Bijbel zegt. Anything you lay your hand on. Alles waar jij je hand op legt. Will prosper. Zal vooruitgang hebben. The Bible said. De Bijbel zegt. Nation will call you blessed. Naties zullen zeggen dat jij gezegend bent. The Bible said. En de Bijbel zegt. Through you, nation, people will be blessed. Door jou zullen naties en de mensen gezegend worden. Now I'm asking you. En nu vraag ik je. Since you have been born again. Nu jij een wedergeboren christen To this bent. very moment. Tot op dit moment. Have you been experiencing this in your life? Heb je dit allemaal ervaren wat ik nu zeg? So you may argue with me. Dus misschien heb je verschilling met mij. There's some reality. Maar er is een realiteit. That you are going through. Waar jij doorheen gaat. That is contrary to what the Bible says about you. Die samengaat met wat de Bijbel erover zegt. Then I think it's better for us to go to the Bible and read and search and find out things. Dan denk ik dat het beter is dat we samen de Bijbel ingaan en lezen en zoeken hoe de dingen in elkaar zitten. Last Sunday, afgelopen zondag, I started to explain something about Abraham. Toen ben ik dingen gaan uitleggen over Abraham. That how Abraham was a covenant person with God. Hoe Abraham een verbond had gesloten met God. And yet didn't see for a while what God has spoken about him happen. Maar tegelijk op hetzelfde moment zag hij heel lang niet dat wat God beloofd had dat zou gebeuren. God spoke, this is who you are. This is what I've made you to be. God sprak, dit is wie jij bent en dit is hoe ik jou gemaakt heb om te zijn. But it took Abraham years to see it come to pass. Maar het nam Abraham jaren om het te zien werkelijk worden. I've explained that it took God to come down. Ik heb uitgelegd dat het nodig was voor God om naar beneden te komen. To change that which was wrong in Abraham so that he can receive what God said he will receive. Om te veranderen wat verkeerd was in Abraham, zodat hij in staat was te ontvangen wat hij moest ontvangen. I've explained last 2 Sundays. Ik heb 2 weken geleden uitgelegd. How the foundation laid in your family that can affect you. Hoe de fundering die gelegd is door jouw familie effect op jou heeft. We can talk whatever we want to talk. We kunnen over van alles gaan We praten. can think whatever we want to think. We kunnen over alles gaan denken. But if you carefully analyze your life, maar als je heel goed jouw leven gaat analyseren, you see that you are just living a kind of life that has been already in your family. Dan zie je dat jij een leven leidt wat al de jaren door je familie gaat. Amen. Amen. What I'll speak today will be maybe hard for you. Wat ik vandaag zal spreken is misschien heel hard voor je. But I believe it's good to set free. Maar ik geloof dat het goed is om bevrijd te worden. When you analyze very proper your life. Als je goed kijkt en je gaat je leven analyseren. You see that the kind of life you are living. Dan zie je dat het leven wat jij nu leeft. Is not new in your family. Niet iets nieuws is in jouw familie. Somebody has lived that kind of life. Er is iemand die dat leven ook al heeft geleefd. You see that the kind of life you are living. Je ziet dat het leven wat jij leeft. Somebody is still living that kind of life in your family. Dat er nog steeds iemand in jouw familie is die ook zo leeft. Praise the Lord. Halleluja. I've explained about it last 2 Sunday back. Ik heb het 2 weken geleden in de zondag uitgelegd. I said today. En ik heb gezegd vandaag. I want to quickly brush something and we enter into what I call diagnose. Dan wil ik even snel door bepaalde dingen heen gaan en dan gaan we verder met het stuk van diagnose. To analyze ourselves. Om onszelf te analyseren. Starting from our background. Dat we beginnen bij onze achtergrond. Scientists say. Wetenschappers zeggen. History
De geschiedenis is the study of the past is de bestudering van het verleden to understand the present, om het heden te begrijpen, so that you know the step to make for the future. zodat je weet welke stap je in de toekomst moet maken. So if they can understand that, Dus als zij dat kunnen begrijpen, why are we fooling ourselves, we believers? waarom misleiden wij ons dan als gelovigen? Amen? Amen. I told you, if you are coming, from that time I've told you, if you are coming every Sunday service, bring paper and pen. Ik heb al eerder gezegd dat als je komt in de diensten, neem dan pen en papier mee. Because me too, I have something written Want ook ik heb dingen opgeschreven. that I'll be reading to you. En die lees ik dan aan jullie voor. Amen? Amen. Family. De familie. Why family? Waarom familie? I started this with the question, why family? Ik begin met een vraag. You know, Waarom? anything that God will do, Alles wat God zal doen, He will go through family. zal gaan door de familie. Anything that the devil will do, Alles wat de duivel zal doen, he will go through family. zal door de familie gaan. The impact that we'll have in this world, Het impact wat jij zal hebben in deze either wereld, from God or from the devil, of het nu van God is of van de duivel, both will go through family. beide zullen gaan door de familie. Why family? Waarom familie? Family has to do a lot with your life, with my life. Familie heeft heel veel te maken met jouw leven, met mijn leven. Family is the entering point of good or bad in your life or in my life. Familie is de ingang voor de goede of de slechte dingen in jouw leven en in mijn leven. Devil knows it. En de duivel weet dat. God knows it. God weet dat. And because many of us would not know, En omdat velen van ons het niet weten, devil is taking advantage of it. maakt de duivel er misbruik van. I want to give example of Adam. Ik wil een voorbeeld geven van Adam. Adam and Eve. Adam en Eva. Many people will say, why will I pay for what somebody else has done when even I was not around? Velen zeggen, waarom moet ik de prijs betalen voor iets wat iemand anders heeft gedaan terwijl ik er niet eens was? The Bible says this entire world is governed by principles. En de Bijbel zegt, deze wereld wordt beheerst door principes. I say, let us take the example of Adam and Eve. Laten we gaan naar het voorbeeld van Adam en Eva. Today, if we are facing what we are facing today, Vandaag als wij tegenkomen wat we nu tegen moeten if komen. Jesus has to come and die for our sin, Als Jezus zelfs moet komen om voor onze zonde te sterven, it's because of the first family. dan is het vanwege de eerste familie. The step they took, De stappen die hun ondernamen, they didn't think of what will happen. ze dachten niet na wat er zou gaan gebeuren. We see it in Genesis chapter 1, 26 to 28. We zien het in Genesis hoofdstuk 1 vers 26 tot 28. God made them to be fruitful. God heeft hen gemaakt om vruchtbaar te zijn. God blessed them. God heeft hen gezegend. God said to them, have dominion. God zei tegen hun, overheers, regeer. I'm talking first in the one side of it. Ik heb het nu over de ene kant van het verhaal. The good that can come through the family. Het goede wat door de familie kan komen. When God created Adam and Eve, Toen God Adam en Eva God creëerde, blessed them. heeft God hun The Bible gezegend. says, He said to them, be fruitful. De Bijbel zegt dat hij tegen hun zei, He wees said, have vruchtbaar, dominion. regeer. He said, multiply. Hij zei, vermenigvuldig je. Genesis 1, 26 to 28. Genesis 1, 26. The same thing God did with Noah. En hetzelfde deed God met Noach. When God made covenant with Noah, Toen God een verbond sloot met Noach, after the flood, na de zondvloed. God blessed him. God heeft hem gezegend. God said the same thing He has said to Adam and Eve. God zei tegen hem dezelfde dingen als tegen Adam en Eva. Be blessed. Wees gezegend. Multiply. Vermenigvuldig je. Increase. Word Subdue. meer. Have dominion. Regeer. And when God came to Abraham, En toen God tot Abraham kwam, the same thing. zei hij weer hetzelfde. I'm trying to give you evidence. Ik probeer jullie bewijzen te geven. In Noah, it was in Genesis 8, Met Noach was het in Genesis 8, verse 20. vers 20. You go till chapter 9, verse 1. Dan lees je door tot hoofdstuk 9, vers 1. That's what God spoke about Noah. Dat is wat God heeft gesproken tot About Noach. Abraham in Genesis chapter 12, En bij Abraham zie je het in Genesis hoofdstuk verse 12, 1 till 3. vers 1 tot en met 3. God bless him. God zegende hem. What am I trying to establish here? Wat probeer ik hier vast te stellen? That the blessing that reached the world, De zegen die de wereld heeft the bereikt, good that reached the world, de goede dat de wereld heeft bereikt, came through a family. is gekomen door een familie.